Ted, je hebt zaterdag open dag hier in het bedrijf. Ja, zaterdag 8 april. Van 11 uur tot 5 uur hebben we open dag. Dat betekent, er komen hier een heleboel motoren te staan. Allemaal elektrische motoren. Iedereen is van harte welkom. De koffie, thee en cake staan klaar. En de kids kunnen heerlijk op die Koeberg, die je zojuist hebt gezien, kunnen ze heerlijk rondrijden. We hebben gezorgd voor helmpjes. Komt helemaal goed. Zaterdag wordt een topdag. Tot zaterdag, 8 april. Tot zaterdag.